Het wie een langere tijd onwis of de gondelveert op wielen in Droegeham met 10 gondels teruggaan zoeken. Dat slaggen uiteindelijk. Doch zwalt het plan in het wetter. De 10e gondel van middelbare Squalle Eres uit Boetenpost liet witten het net te redden. Echt wel heel erg balen en ik echt heel teleurstellend dat het op het laatste moment eigenlijk zijn wordt. Want nu zien we wel van een feit. En ja, wat kennen we nou nog, hè? Dus dat is de vraag waar we over staan. Doch gaat de organisatie net bij de Pakkendel zitten. En zullen ze proberen doch 10 gondels in de optocht te krijgen. Nou, we geven er wel voor om iets op het parcours te zetten. En we zijn er ook bezig om dat te bouwen. Wat er precies wordt, weet ik nog net. Maar de hulp en de onreikingen die ons dienen worden, dat is echt fantastisch. En dat ontroert me dan ook wel bij. Hoe Droegeham dan heel sterk is in het omschakelen en het denken in mogelijkheden in plaats van onmogelijkheden. Dus dat is fantastisch. De gondelveert krijgt mij de hele tijd meer obstakels te meidjen. En net steende dat er soms 10 zwargen binnen, zoggen ze positief naar de toekomst. Er zijn nog jongen die vol passie en plezier dit doen. En wie als bestuur ik. En dat is de basis. En zie mij er een heel iets moois van. Ik ga ze inmiddels bijna al eens jong. We hadden meer dalie als de vorige jaar. Dus het jouwt ik wel aan hoe grut dat ze ik ben binnen dit hier. Er zijn altijd nog meer die wel willen, die net willen. Dus ik denk dat dat een heel mooi uitgangspunt is.